En dan willen mensen ook weten of die Bram Douwers in het echt ook zo irritant is. Oh, ik vond hem helemaal niet zo irritant. Okay. Oh, een hele levendige jongen. En bovendien speelde hij het prima. Ja, maar er is veel kritiek op. Ja, dat is vaak bij nieuwe deelnemers, zal ik maar zeggen. Je moet dat even afwachten hoe het zich verder ontwikkelt. Nee, ik meen dat tijd Emma Wortelboer, nou die kon hij goed doen. En toen ze de 5 of 6 keer had gezeten, toen was iedereen ineens heel content met Emma Wortel. Je ziet dat mensen moeten wennen aan andere mensen. En zeker als die een beetje uitgesproken optreden, dan moeten ze eraan wennen. Dat zal denk ik bij Bram precies zo zijn. Ja. Bovendien, ja, ik zeg het nog maar een keer en eigenlijk hoor je dat niet te zeggen als deelnemer aan een programma. Maar u hoeft helemaal niet te kijken. Niemand dwingt u om te kijken. Ik kom niet bij u bellen aan de voordeur om te zeggen dat u per se moet kijken. Nee, u kunt het zo uitzetten en dan kunt u allerlei andere rommel op de televisie bekijken. Ja. U kunt bijvoorbeeld gaan kijken naar het handboogschieten. Hè? Of het fietsen van op een dwergfietsje. Dat zijn allemaal hartstikke leuke dingen. Dus ja, ik begrijp wat dat betreft niets van de sociale media. Waar ze niet voortdurend bezig zijn te kankeren op de televisie. Terwijl, nogmaals, we leven in een vrij land. Niemand hoeft naar de tv te kijken. Sterker nog, ik heb een tip voor u. Als u geestelijk gezond door de wereld moet, doe uw televisie weg. Echt waar, het helpt. Het helpt echt. Ja. Het is een heel aardig boek, ik ben nou even de titel vergeten, dat je op moet houden met het nieuws zo ziekelijk te volgen. Omdat veel mensen daar depressief van worden, wat ook heel begrijpelijk is. Hè? Het is altijd negatief. Maar nogmaals, u hoeft dus helemaal niet naar Bram Douwers te kijken. Nee. Niemand dwingt u daartoe. Nee, mensen. Iets anders is dat ik een sterk vermoeden heb dat voor veel mensen is het heerlijk om je te ergeren. Afschuwelijk, die Douwers. En dan tegen uw partner op de bank te zeggen, wat is het toch een ongelofelijke star. He? Heerlijk ergeren. Ze kijken om zich te ergeren. En natuurlijk ook vaak om zich beter te voelen. Knapper ja. te voelen. Ja. Hoe is het mogelijk hè, dat die Douwers niet weet hoe diep de oceaan is ter hoogte van de Galapagos-eilanden? Hoe is het mogelijk dat iemand dat niet weet? Dit ja. werk. Ja. Hij zou te hard praten, wordt er dan gezegd. Ja. Ik had er totaal geen last van. Nee. En hij zou me Mark Marie laten schrikken. Nou, dat is erg. Oh, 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 oh. Mark Marie is geschrokken. Ik denk dat dat nogal meevalt bij Mark Marie. Ja. En hij is erg tevreden met zichzelf. Dat wordt ook gezegd. Ja, als je niet tevreden met jezelf bent, kun je beter niet aan de slimste mensen deelnemen. Nee, nee, nee. En bovendien wordt het feit dat hij erg tevreden is met zichzelf ongetwijfeld gezegd door mensen die zelf eigenlijk nog veel tevredener over zichzelf zijn. Namelijk omdat ze zichzelf beter voelen dan Bram Douwers. Ja, dat zou goed kunnen. En moeders de vrouw, dat is natuurlijk wat hij... Ja, dat is, moet zeggen, dat is door heel aan mij gepasseerd, die observatie. Ja, dat zou hij zeggen. Nou ja, goed.